Welkom bij Breek de Week. Ook deze week is het weer een en al vastelavond. We hebben de hofgangers hier en we hebben de veldmuis hier. We gaan tussendoor naar het bokschalen en we hebben nog iemand hier die een hele staat van dienst heeft bij de gemeente, die binnenkort met pensioen gaat en de donderqueen is aanwezig. Maar we gaan beginnen met de veldmuis. Welkom. Goeiedag. Welkom heren. We hebben er een hele schone jeugdprins zitten. Stel dich eens even voor, Wim Bussen. Ik ben Dien, ik ben 10 jaar. Ja. Ja. En hoe woont ze? In Remeun. In Remeun, goed zo. En hoe zit ze op school? Bij de Montessori. Op de Montessori school. In groep? 7. 7. Niet zo. Ja, dan weten we al heel veel van dich. En neven dich zit de grote prins. Goeiedag. Hi. Ik ben prins Sonny II van VV de Veldmuis. En ik ben 34 jaar oud. En hoe woont ze? Ik woon hier op een Neerstraat, dus het is letterlijk niet meer in de achtertuin. Inderdaad, inderdaad. En wat is in dagelijks leven? In het dagelijks leven, ik ben nu mijn eigen bedrijf op aan het zetten. Een AI-automatiseringsbedrijf genaamd Supreme Savvy. Ja. En hier zit samen afgelopen weekend kerstvers uitgeroepen. Ja. Wie was het uitroepen, Dien? Eigenlijk best wel leuk. Ja? Wat was er leuk? Ja, het feesten en springen wel echt leuk, maar ik wil wel een beetje... Ik ga wel een beetje de spanning. Ja? Vond je het van tevoren? Ja. Vond je het spannend wie ze uitgeroepen was het weer natuurlijk? Ja. En wie werd ze ontvangen? Door de lui. Ja. En de grote prins, wie was die uitgeroepen? Ja, wordt top. Ja. Ik heb me goed geamuseerd. Dus ja, dat wordt echt een topavond. Voor de lui die niet aanwezig waren. Ja, het wordt eerst natuurlijk Dien zien uitroepen en daarna kwam ik aan de beurt. En ja, dat ging gewoon vlekkeloos. Ik denk dat we met z'n vier allemaal hebben genoten. Ja. Dus ja, bij het driver eigenlijk niet kunnen hebben, dat is allemaal vol. Dus, Kun je het moment eens beschrijven? Hè? Dit is dan die uitroeping. Ja, dan in één keer ben je zichtbaar, je staat daar, je kijkt naar al die camera's. Ja, ja dat is natuurlijk het waar ze heel lang naar hebben uitgekeken. En dan op een gegeven moment is het zoiets. En dan mogen ze zichzelf bekendbaar maken. Tuurlijk gaan er allemaal geruchten van Wim werd de nieuwe prins. En ja, vanaf het moment dat ze zich bekendbaar maakt, is er geen twijfel meer mogelijk. Dan is er maar één en dat wordt in dit geval ik. Ik was bij dat uitroepen aanwezig. Je stinkt met grote capes, hè, met een masker op. Dat zal ook wel heel warm zijn geweest achter dat masker, of niet? Ja, maar pak eens warmer. Ja, ook nog, ja zeker. Ja. En dan zuust toe wel al die lui, maar die zijn dicht nog niet. Nee. Dat geeft ook een bepaald gevoel, of niet? Ja, tuurlijk. Ze is natuurlijk bekend in de zaal staan. Die wat sommigen weten het misschien wel, sommigen niet. Maar het is wel leuk als ze zo'n speciaal moment, op een gegeven moment dan kunnen ze delen met die mensen in de zaal. Ja. En zeker als ze tenminste zien wat ze goed kent. Is het altijd in het ruim geweest? Of is het van de laatste jaren? Of wie? Kijk, vroeger dacht mij altijd dat ze bij de vereniging moesten zitten om prins te worden. Op een gegeven moment kom ik erachter dat dat niet zo was. Ja. En toen is het wel ontstaan van, dat liep me toch wel heel erg leuk, ja. Toen is het gewoon leven. Ja. En toen ben je gevraagd geworden. Ja, ik ben een aantal jaar geleden al een keertje gevraagd. Toen heb ik vanwege bepaalde omstandigheden nee moeten zeggen, want ik heb toch wel gaan bekijken. Ja. En deze keer, ik heb wel altijd gezegd van ooit weer nog prins, ooit weer nog prins. En ja, dat ook aangegeven bij de veldmuis zelf, van ik wil dat wel ooit nog een keertje doen. Ja. En toen ze mij voor de tweede keer vroegen, heb ik natuurlijk volmondig ja gezegd. Ja, zeker. Je hebt toch spreuk, haal alles uit het leven, als ik het goed zeg. Hè? Haal alles uit het leven. Ja. Is dat ook hoe je in het leven staat? Ja, in principe wel. Kijk, en Kun je daar eens een voorbeeld van geven? nou ja, prins weer is ook alles eruit halen. Ja, Dus, op andere gebieden. Op andere gebieden, ja, het moest gewoon de mooie dingen moeten leven. Ja, moesten gewoon voor zichzelf inregelen. Ja. En dat het heel bij lekker eten, pilsje drinken met die vrienden of op vakantie gaan. Dat mocht ze helemaal zelf invullen, want niet iedereen wil hetzelfde. Maar ja, dit is wel, als ze er alles uit halen, hebben ze op een gegeven moment, als ze klaar is, hebben ze in ieder geval geen spijt van wie ze het hebben gedaan. En Ja. daar gaat het om. Dien, doe had straan mogen proeven als adjudant. En heb ze toen altijd al gedacht, dit wil ik ook weer? Of dacht ze vorig jaar, nee, dat wil ik weer. Ja, vorig jaar was het wel echt van dat we nog wel eens een keertje weer. Dat wil ik zelf metmaken. Ja, schon. En hoe is dat zoiets? En dat doet ze niet alleen, maar dat doet ze ook met adjudanten. Wim zijn die adjudanten? Mijn eerste adjudant die gevraagd had, dat was mijn beste vriend, dat was Bowie. Ja. En mijn tweede secondante dan Dylan, want die ken ik al ook best wel lang nu. Ja. En ja, we zijn ook gewoon goed bevriend geraakt.
En dan ook nog mijn kleine halve meter kameraad, dus Lenden. Kleine halve meter kameraad. Ja. Ja, en ja. Is dat die fan daarachter met het opgeschoren kapseltje? Ja, Ja, geweldig. die zagen wij helemaal fanatiek meedoen. Ja, zo. Ja. Wat is die spreuk, Dien? Even niet ballen, maar knallen. Ja. En Dikkum vanwege? Omdat ik op voetbal zit en dan ja, was ik knallen. Ja, zeker, maar ze knallen, ja. En hoe dus ze voetballen? Een leven. Een leven, goed zo. En die jongens zijn allemaal hartstikke fan van dich, nu ze prins bent geworden. Of Nou, wat zegt ze op ja, de training? ik ben eigenlijk nog niet op de training. Of Dat is nog niet geweest. Oh, dat moet nog gebeuren. Ja, zo. En de klas, wie reageerde de klas? Wie sequent? Ja, ze stonden allemaal meteen zo van, alaaf. Ja, zo. Sonny, we kennen dich natuurlijk ook van de Roordassen. Klopt, ja. Ja, die zullen dich dit seizoen een beetje moeten missen, of Ja, niet? die moet dit jaar wel missen. Normaal Ja. stond ik op het podium. Ja. En dit jaar dus niet, omdat je andere hele leuke verplichtingen hebt. Ja. Maar ik weet zeker dat die jongens dat zomaar mee ook... Was niet te combineren, optreden met de Roerdassen. Nee, dat gaat helaas niet. We stonden op zoveel plekken en ik als prins moet natuurlijk ook op heel veel plekken zien. En dat is gaat niet voor. samen te combineren. Nee. Ja. Nee, zeker niet. Toen moest dat optimaal door de route halen Ja, als prins. precies. En dat hebben ze maar één seizoen. Precies. En Het zou me denk ik ook Roordassen- net hectisch worden. Ja, ook dat. Ze gunnen het tegen de Waal nemen gaan. Zeker. Ja. Ze horen ook met het Oetropen er dan natuurlijk bij. Ja. We hebben samen nog een paar nummers gezongen, dus Ja. dat wordt heel erg mooi. Er gaat ook zeker onderling nog wel veel zin, denk ik. dit Ja, seizoen. dat denk ik wel. Ja. Ja. Dat weet ik wel zeker. Nou, Sean. Ja, we gaan nu luisteren naar de slager van jeugdprins Dien de Tweede van VV de Veldmuis. Hier zijn de Veldmuis. Jeugdprins Dien de Tweede. Even niet vallen, maar knallen. We wonen lekker knallen, doe heb ik eens geen ballen. De voetbal aan de kant, kon nu samen aan je lijn. We wonen lekker knallen, doe heb ik eens geen ballen. We hebben volle gas. Prins Dien is nu de baas. Als de beat komt, van rood, geel en groen, stijgt het leven stil en is niks meer gewoon. Het is zo'n dag hij bij de muziek dag draagt. Overal zin, roepen we allemaal! Alaaf! We willen lekker knallen, doe heb ik eens geen ballen. De voetbal aan de kant, kon nu samen aan je lijn. We willen lekker knallen, doe heb ik eens geen ballen. We hebben volle gas. Prins Dien is nu de baas. Papa zijn een kater en mama is van de nul. Dus zus ik ben gewevig en ook een kammersel. Het is zo'n dag hij bij de muziek dag draagt. Overal zin, roepen we allemaal! Alaaf! We willen lekker knallen, doe heb ik eens geen ballen. De voetbal aan de kant, kon nu samen aan je lijn. We willen lekker knallen, doe heb ik eens geen ballen. We hebben volle gas. Prins Dien is nu de baas. Daar gaan we! Doe maar lekker met! Springen, springen, springen en ook zingen. Springen, springen, springen en ook zingen. Springen, springen, springen en ook zingen. Springen, springen, knallen! We willen lekker knallen, doe heb ik eens geen ballen. De voetbal aan de kant, kon nu samen aan je lijn. We willen lekker knallen, doe heb ik eens geen ballen. We hebben volle gas. Prins Dien is nu de baas. We hebben volle gas. Prins Dien is nu de baas. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door de horecadiensten van Cox & Co. Happy to serve you sinds 1926.